Leuk dat we zoals we zijn in het Hartig Krullerkantoor. Wie maakt je etiketten voor een soort bierbrouwers en daarom ben we geïnspireerd om zelf ook bier te brouwen. Daar hebben we ook een jaren die weer heerlijk Belgisch blond. Hier, dit is een keer brouwen, dus al het hele bierbrouwmix. Dus ik bij de HEMA kreeg 15 euro het pakketje. Dit is de American Pale Ale. Yes. Die heb ik mijn brouwcompaan. En dit is de Belgisch Bruin. We stond wel wat verteld, deze doen een shocker. Ik speel dus buisjes en slankjes en dingetjes in pro. Het is zo belangrijk om skin te werken met bierbrouwen. Het ziet eruit, hè? Ziet zou het zijn. Brouwers zijn het. Zietse korklets gaat het zijn. En als Zietse korklets iets op brouwen zijn, dan is het bier. Dus ja, zo jij er een HEMA bierbrouwpakket kocht. Dat is zo'n deze flessen. Die had ik die een unboxing dingen. Zie maar even een linkje hier, unboxing, komt hier. Blum, blum. Er is dus dit van de HEMA weer door. Er zit een poetje met spul in. Graan. Hops. En verder alles zit er wat in. Hoppen. Een navulpakket dus. Hoppen en wat gist, yeast dus. Maar wat ze er dus net bij leveren, dat is een gebruiksaanwijzing van hoe mag dit bier nou maatje. Die mag gewoon van internet halen. Dan denk ik van ja, die doet 15 euro, dit is het simpelste dwank is ik moet een printje maatje. Druk gewoon even die omschroon erbij. Maar nee, hè, dat was ze verzaakt. Kwolje is super belangrijk. Kwolje is goed, kwolje is lekker, kwolje is fijn. Maar, hoe doet dat? Met ijs en wat haal ik op dit moment net? Dat is ijs. Dus daarom moeten we eerst even om ijs voor. Dit was tegen. Dat roest meer. Neem die mij terug op schuursteegje en jou dirre. Buongiorno. Kom stai? Binnen. Ben je? Ben je Italiaans? Ik ben Italiaan. Ja, wat is een Italiaanse krant? Die Italiaanse krant. Oh, super, dankjewel. Oké, Tot ziens. nou best hè. Ja, beste. Arrivederci. Ah. Jongen, jongen. Wat hebben we daar? Kom eens stai? Hoi, Kom eens stai? dat is toevallig. Regel. Ja, we kennen het moeilijk met frikandel en te kolen dingen. Hè? Heb je ook ijs, meneer? IJs? Nee, geen ijs. Geen ijs? Nou ja, dan gaan we verder kijken. Mislukt. Ga hier dan, hier heb je toch zo'n ijsmachine gewoon. Dan haal je daar toch even wat ijsblokjes. Het gaat Terecht. toch om ijsblokjes? Nou ja, gewoon ijs. Ijs. Ik heb hier echt zo'n grote ijsmachine. Ik herken het geluid. Alright. Oké. Thank you very much. Ja. Trap van zijn fiets. Tieten. Ja, maar heb je 2 van die? Ja. Nou, nog een boek. Ik ga nou zelf even het spul uitprinten, de gebruiksaanwijzing. Dus met de 12 liter water maar we nou 1,9 even, 1,9. hè? Oh ja, maar alleen gallons. Ex- Je echt een gallons. Hier zit een ding. Ja, dan maak ik een schemaatje. Maar er zit in ieder geval een maat. Hè? Dat is een vies, joh. Maar dan, wat is er mis mee? Als je er wat erin zit. Wat is er nou mis Als je er mee? wat erin zit, ja. Gadverdamme, maar dan broeken we die toch net, jongens. Dat is heel makkelijk. Dat is heel makkelijk. Ga je een beker hier van Guinness. Ja. Op de Guinness, dit zit 0,4 liter. Is Ja. het zo? Dus dat is gewoon het fjouwe glas en maar hier een beetje eronder zit. Nou, dat is het dan. Ja, best. Zo kan ik komen met brouwen toch? Wat wordt het? Dit is brouwer. Wat dan? Dat we hier al over aanpraten. Ja, zo helemaal over aanpraten. Het is inmiddels is het, nou wat is het? Hartstikke die heroïne. Hartstikke theorie en dan net. Ja, dat niks ding. Dit maar dan 71 graden. Wat specifiek, joh. Add grain, this is called mushing. Heat 2 quarts of water to 100 graden. Maar is het 100 graden, maar nooit water. Buk eens even, dan kun je eens in het ding klapt. Hé, de bel die nu. Hallo? Jij bent het? Oké. Nee? Deze wel? Ik wil even de tuin eronder. Hop. Oh, wat roept dat lekker. Geef hier de sier neer. Ja, dat mag net. Nee, daarom was het bijwijzen. Nou. Mooi. Cook for 60 minutes, 63, 68 graden. Ja, dit is het Stir belangrijkste. every 10 minutes and use your thermometer to take temperature readings from multiple locations. Nou, die gaat vol sneller, hè, die linker natuurlijk, omdat die... Ja, maar dat was het. Wordt er pit. Puur even wat, Ja. wat dimmen. Ja! Je laat me weer net ombakken, hè? Het bierbak, dan wordt dun. Hey! Bierbrouwen is leuk, bierbrouwen is fijn. Ik wou dat ik altijd een bierbrouwer kon zijn. Monitor stir and adjust accordingly to keep in range. Nou, ik ga hier ook nemen, ik heb nog een oording hier. Een oliefilter.
Wel een skin, ja, ziet ze, maar... Ja, die broeken komen op het einde in de fles te doen. Trechter. Oh ja, een trechter. Het is een... Ja, het is een trechter, maar er staat zeefje erin. Hè? Dat is... Ja. Oh ja, die staat zelf in, hè? Ja, klopt. Dat ging de laatste keer echt. Dus, nou ja, maar wees je. Ik ben nog hartstikke oren het sieren, of in het sieren natuurlijk, want in het sieren het moet op 63 of 68 graden, daar tussenin. Maar in oren dan was het naar 70 graden, dat man. Oh jee jongens, net wat bruine bier nog verpatsen. Jongen, als we in de boebel in, dan zie je het. Hoeveel inderdaad, ja. Wanneer begint zu bobbeln, dan moesten ze... Wenn der Wasser fängt an zu bobbeln, dann müssen sie die ausholen, ja. We zien hoe die hele hier doen. Oké, we kunnen uitmeisjen. Ja, uitmeisjen. Nou, meisje. Meisje. Meisje, kun je even uitmeisjen? Meisje? Uitmeisjen. Dit is hartstikke zwier, dat weet niet vloeken. Ja, dan krijg je de boel uitmeist. En dan gaan we de boel sieren. Ja, maar het was wel even... Niks, dat ook nog lekker, joh. Nee, dat ruikt toch lekker, of Ja, niet? jongen, lekker zoeken. Dat ruikt heerlijk. Oh, jezus. We zitten al een mooi eind in de boil. We zijn al voor mij 40 minuten aan het boilen. Tenminste, die van Bart is al 40 minuten aan het boilen. Doe je nou de hopsen erin gooien, toch? Nou, nog even een vierde. Vierde van de hopsen. Ja, dat is ongeveer... Is de laatste hops die erin gooit? Nee, zeker niet. Dan ga ik de helft van de hopbakker dan insmieten. Zie je, hij weer aardig de bobbel in, hè? Ja, dat komt er die hop, hè? Oh ja. Ja, apart, hè? Nee, maar dat in mijn bier moest hij over kijken. Die kraan is een beetje een kant. Nou, nu koelt het af. Nou, het met de aardgooien zo snel mogelijk naar 21 graden. En dan gaat het in de fles. Ja, dat was in ieder geval, dat was dat. Nou, dit is het heilige, het heilige. Oh god. Nou is dat. Nou moest er gist op blijven, joh. Scoort je maken, joh. Nou, Zwier. ja, dat is bier. Zo. Die erbij. En dan weer Een tijltje. Nou, in principe hebben we nog klaar. We zetten dat ding even in de kast. En dan maar we 2 weken wachten, want dan komt het bottelje in. Zo, in de kast gaat eraan. In de meterkast in dit geval. Gewoon die kamertemperatuur. Nou, slankje erin. Ja, dat moet wel een beetje... Nou, het kan onder de stroom, denk ik, toch? Dat wie het. Dan moesten we die horen direct nijstinken. Maar dan hebben we dit ding wel daar wel even een derde dag. Huppakee, nou jongens, dan ga je die volgende week, dus dat hoeven we niet meer zitten. Dat is klaar. Dat hoort een keer ik wel bij, hè? Jazeker. Nou, leuk dat je had naar deze bierbrouwerij sessie. Was leuk voor ons, dan toe omheen. En abonneer je op het kanaal en dan kun je dagelijks zien hoe het bier smaakt en hoe het uiteindelijk eruit komt te zien en hoe het brood ja. Alles! Dat.